Dit moet gevierd worden. Ik kan het gewoon niet geloven. Zij ook niet. Oh, mij draait de wereld, mij draait de wereld. Als Jamila dadelijk aankomt wil ik echt een leuk, gezellig, vrolijk onthaal. Ik wil zo meteen nog slingers ophangen, meer ballonnen blazen, want het moet echt vrolijk, leuk, feestachtig zijn als Jamila dadelijk aankomt. Want ja, 3 jaar lang hebben we naar dit moment toegeleefd, dus ik moet er ook wat van maken. Maar goed, ik ben dus nu muziek aan het zoeken, want anders worden we weer geblokt op YouTube en dat willen we niet. Dus ik ben rechtenvrije muziek aan het zoeken. Maar ik moet alleen eens even kijken wat het gaat worden hoor. Nee, we gaan niet trouwen. Nee, er zoekt niemand dood. Ja, dit is leuk. Dat gaat hem worden. Ik moet echt gaan opschieten. Volgens mij is het over 20 minuten, een half uurtje hier. En ik moet nog een aantal ballonnen blazen. Ik wil nog even wat kaarsen aansteken, het gezellig maken. En dan denk ik dat ze dat heel erg leuk vinden. Althans, ik vind het al heel leuk. Ik moet alleen nog eventjes kijken wat ik ga doen met de camera's. Die wil ik overal een beetje neer gaan zetten. Ik moet de lampen nog op de juiste plek neerzetten. Want ja, zij komt meestal ook vloggend binnen. Dus ik wil wel dat ik haar reactie leuk kan vastleggen. Maar ja, ik ben een amateur, dus ik kan niet geloven, hè. Ik ga jullie laten zien hoe het nu uitziet. Oh, ik krijg altijd van die dingen kotsneigingen. Ik ben er klaar voor. Hoe gezellig. Ik vind het echt leuk. Nou, ik ben benieuwd wat ze ervan vindt. En nou, ik kan een kopje koffie drinken en dan ga ik wachten. Even kijken, ik heb alles neergezet. Ik moet nog 1 camera goed neerzetten. Hier op de vensterbank staat er een, daarachter staat er een. Hebben we nog de telefoon, de GoPro. Welk nummer? Ze is toch. Schrik me kapot, ik zie haar aankomen lopen. Nee, ik kan er niet aan. Ja, zit je op? Zie je niks? Nee. Oké, wacht even. 1 seconde. Oh, je pakt me op, dat is zo met die shit. Nee. Niet mijn gezicht, hè? Kom binnen! Ga maar kijken of niet? Ik zie niks. Ik zie niks. Nu wel weer. Allee, dit kan echt niet. Wat de reactie was eigenlijk? Hey. Oh. Wijn! Wijn, jongens! Maar ik drink geen alcohol, echt. Drink je geen alcohol? Nee. Nou, was gezellig. Ik ga hier helemaal strijden. Oh, mannetjes. Even zitten. Ja. Ik heb me hier suf geblazen, hè? Nee, maar echt, zijn jij dat echt gaan halen en zo? Zijn jij dat echt gaan kopen Ja. in de winkel? Oh, en dat is een hoesje. Oh ja, ik heb ook een voor jou. Give it to me. Oh, shit. Prachtig. Ik heb de happy birthday ervan afgetrokken, zie je? Welkom in Limburg. Ja, dank u. Dank u. Nou, was gezellig, ja? Ja. Doei. Hallo mensen, ik ben Jamila. Ik ben super verrast. Jij vriendelijk doen ineens. Oh, oké, even. My god. Gezellig. Erover.
Ik moet dus echt nieuwe zonnebrillen hebben. Deze is ook van AliExpress. Die zit schuin op mijn gezicht. Ja. Maar ik lijk wel een bromvlieg. Ga bij iets doen waar dat geld kost, maar de kaart is nog in de auto. Ik heb toch geld zat? Ben nu al weken te wachten op mijn nieuwe AliExpress zonnebrillen. Ja, de zomer is alweer bijna voorbij. Je moet zien, kijk eens naar de camera, een bril staat scheef om deze kop. Ik schrik me dood. Wacht maar even rustig rijden. Wat is allemaal? Oh, maar die bril staat echt scheef. Ja, ik ben aan die wacht hangt op naar nieuwe. beneden gewoon. Ja, lekker! Kijk mijn camera gaan. Daar gaat hij hoor. Ik heb nog geen... Mensen uit de buurt die me volgen, die weten dat je bij Snowworld van een hele hoge rodelbaan af kan gaan. Maar die was dicht, die was defect. En toen dacht ik, wat gaan we nu doen? De hele plan loopt in de soep. Maar in Valkenburg heb je er ook nog eentje. En daar gaan we nu naartoe. Kijk eens naar het uitzicht daar al. Maar ja, we moeten echt helemaal naar beneden. Ja, volgens mij wel. Ik ben hier ook al lang niet meer geweest. Toen was ik nog een klein kind. Dus sinds vorig jaar dus. Tot 3 weken geleden. Oh maar dan... waar moeten wij van die kerkjes? Allee, dat is Oh. Moeten wij daarin? Nee toch? Dat ze van die kerken zien, gelijk met skiën. Ik weet het niet, maar dat zou... rodelbaan, ingang. Ik weet het niet. Moeten we niet ergens kaartjes kopen? Ah ja. Meneer? Moeten we... Kom, we gaan gewoon vragen. Oh my god. Oh my god, gastjes. Jullie mogen 2 keer voor 1 muntje. Oké. Ik ben bang. Oh, Jesus Christ. Wat is weer wat voor mij dit? Perfect. Er zit een vlieg in me. Oh, ik weet niet meer hoe ik moet remmen. Ik zag Jamila super rustig aankomen bij ik zie er daarachter aankomen. 2 kilometer per uur. Moet ik dat ding vasthouden? Ja, ik kan dat. Dit is me nogal een rit. Zie je haar nog niet? Jamila! Ik denk dat hij ergens van de baan is afgeschoten. Oh mijn god, ik krijg kramp. Ik ben hier niet lenig genoeg voor. Jesus. Oh, ik ben hier echt niet lenig genoeg voor. Ik kan niet met jou. Ik ging stuk, ik zat op die baan en jij kwam achter me aan. Ja. Maar dat was echt zo heel... Ik zag dat hoofd zo van jou, zo heel zachtjes over die baan heen gaan. Echt zwaar. En ik zat alleen maar bezig met de film met mijn gas geven. Ja, Oh, ik ben remmen. Ik had het gevoel dat ik eruit ging vliegen op een gegeven Ja. moment. Goed, ik ga jou mooi uitzicht laten zien. Het is alleen jammer dat het vandaag een beetje bewolkt is. Maar dit is het mooiste, of een heel mooi uitzicht uit Limburg. Ik ben benieuwd. Nou, daar gaan we, hè. Dan kunnen we mooie foto's gaan maken. Oh my. Ja, het wordt nog mooier. We hebben daar panorama uitzicht. Het wordt zeker nog mooier. Oh. Kijk eens hier! Oh my. Oh my god! Wauw. Jazeker, met mij kom je nog eens ergens, hè? Kun je hier nog ergens parkeren ook, of niet? Ja, dadelijk. Oh, ik wil op dat bankje gaan zitten daar. Ja, dan kunnen we mooie foto's... Oh my god, it's so pretty. Ja, hier kan ik parkeren. Echt mooi. Ja, jammer dat de zon niet schijnt. Ja, maar ik ben... Oh! Peter, alsjeblieft. Sorry, jojo. I'm gonna die with this guy in the car, echt waar. Wauw. Mooi, hè? Super mooi. Dank je. Ik ben het model. Nou, ik heb weer een Instagram foto erbij. Dat is ook weer 20 jaar geleden, dus ik ben weer een beetje up-to-date. Wat vrije tijd wel allemaal niet wat je doet, hè? Enorm. Kijk eens zitten, ze zitten klaar voor. Lekker Peter.
foto. Ik zou zo wat... ik zou zo van een 4 achter trekken, dat je zo mijn hoofdjes ziet een beetje, snap je wat ik wil zeggen? Ja, absoluut. Echt waar, nee. We gaan naar de trappen, daar heb je gaan nog... daar niet Dat heen. is mooi voor Insta-foto's. No, we hebben al mooie Insta-foto's. Die dan nog mooi moeten bewerkt worden. Maar joh, ik was al moe van deze te doen. Kom, wij kunnen dat. Ja, ik heb wel het figuur om zo dichter tegen te parkeren. Daar gaan we. Jamila gaat vandaag de hoogste trap van Europa op. Bekijken. Nee, je gaat erop. Ik kan er niet op. Ik doe de trap niet. Jawel, we beginnen en we doen gewoon rustig aan. Oh my god. Jij kan dat. Nee, ik kan dat niet. Tuurlijk kun je dat. Ik kan dat niet. Kan niet. Peter. Kom. Kom. Nee, je kan dat. Peter, dat kan ik niet. Kijk eens wat een goede coach ik ben, daar komt ze toch. We zijn bijna er niet op, ik zweer het je daar. Doe weg. Doe op je schoen. Je bent 7, joh. Motherfucker. We hebben het pad ernaast gekozen, dat gaat ook omhoog, maar niet zo heel steil. Ja, voor Jamila wel. Maar zo komen we ook boven. We zijn er bijna, kom op, je kan het. Kom. Hoe ver is dat nog, man? Ik word daar gewoon duizelig van zelfs. Drama. Nee. Na een paar kilometer lopen is dit het uitzicht hier. Ja, stel je voor. Bijna. Ja hoor, ze is boven. Kijk een lachen. Hoe voelt dat nou? Hoe dat is voelt, verschrikkelijk. Ze is boven hoor. Rode kidneybonen in chilisaus. De wraps, ayaan, tomaten, gehakt, paprika en salade. En dit is voor straks. Ik zit aan de cola en Peter zit alweer aan de drank. Zeker. Dus Ik heb vakantie. ja, je hebt vakantie, hè? Oh, lekker jongen. Geniet ervan. School. Ik zou zeggen, ja, de schuim moet nog een beetje optrekken, maar ik zou zeggen op een geslaagde, vrolijke, leuke, sportieve dag. Ja, en op een leuke ontmoeting, want het is de eerste keer uiteraard. Ook de laatste keer. Die Dus de tent niet uit de hemel kwam vallen. Oh, wat erg. Dat is echt. Nee, maar goed, we gaan nou nog lekker wat wraps koken, bakken. Weet je wat ik goed kan koken? Water? Ja. Ik kon niet aan het zeggen. Kom, ik ga het voor jou maken. Wat vond je het hoogtepunt van vandaag? Goh, manneke. De weg hier naartoe. De file. Ja. De beslissing dat ik heb gemaakt om naar hier te komen, dat was wel een hoogtepunt. Nee, we hebben wel wat meegemaakt, hè. Ja, het rotelen was erg leuk. Ja. Dat kunnen we allemaal bij elkaar gooien, die paprika en alles, dit en zo, hè. Maar dat moet niet in de pan, hè. Wat? Alles wat wij nu doen moet niet in de pan, hè. Juist wel. Nee. Moet je toch fruiten? Nee. Wat, ga je dit rauw op je wrap doen? Ja. Nee. Ja, lieve schat. Dat, Dat is een wrap, dat moet met verse groenten zijn. Dat moet niet... ja, dat is toch vers, maar Ja. dan moet je toch fruiten? Maar nee. Je had toch geen tomaten en zo daarin mee doen? Toch niet in de pan? Nee, maar die uien moet je ook fruiten. Die kan je niet rauw op de dingen doen. Wel. Oh my god. Als jij naar de pita gaat en jij pakt een ding en een durum, dat is toch ook allemaal rauw dat erin zit? Nee, dat is allemaal gefruit. Maar zot. Is gefruit allemaal. Dat is niet waar. Maar doe maar dan. Doe maar op uw manier. Het wordt lekker, echt waar. Ik beloof het je. Oh, jongen, dat piekt. Echt waar, ik kan het niet verdragen, hè. Ik hou van dat jaar, ik ben er aan verslaafd, hè, maar... Ik can't handle it shit, hè. En ik zit rustig aan de paprika. Ja. Nou, ik steek die rommel hier maar even in dat zakje, maar... Kijk, daar komt Katja. Als het om eten gaat, dan komt Katja altijd kijken, geloof me. Ja?
Ja. Als kitten zijn, dan was zij al heel erg gefocust op eten. Volgens mij is ze ooit wat tekort gekomen. Ik ga maar een katje uit Basila. Oh. Amai, gezellig zeg. Weet je hoe je een wrap officieel moet vinden? Ja. Ik weet het zo, maar ik weet het niet meer. Ik ga het voordoen. Ja, nee, dat is al Nee, dat is al fout. Wacht, ik ga het voordoen. Dat heb ik ook pas laat geleerd. Veel te veel in gedaan. De boeiend. It's too much, trust me. Boeiend. Zo in mijn bierglas. Oké. Ja. Ja, het is inderdaad te veel, maar ja, I don't care. Dan moeten we eerst de onderkant. Zo. Dan draaien we het bord. En dan begin je met rollen. Ah, juist, ja. Rollen. Oh, is heet. Wacht, zo? Ja. Dat is veel te vol, man. Dat gaat niet. Kijk, en dan heb je een wrap. Ja, maar ja. It's a wrap! Ja. Ik kan deze mijn vorige keer mis moeten eten, denk ik. It's not going, hè. Kijk. Bam! Je hebt echt veel te veel tussen gedaan. Hè? Ja, ik ook, maar gewoon duwen. Dan gaan we het proberen, hè. Pas ik er nog bij of niet? Ik ga het zitten. Kijk eens zitten daar. Maar het is te veel, jongen! Wil jij een foto maken? Ja! Oh, pas toch op met die camera, jongens! Wat? Wat is er? Wat is er? Lekker de plantjes water geven. Kijk op. Deze hebben we wel zwaar nu met de warme weer, moet ik zeggen. Ja? Ik moet eigenlijk veel van die oude eruit gaan plukken, maar... Dit zijn hanggeraniums. Die gaan helemaal naar onder hangen. Ja. Wel een mooie rode kleur ook, hè? Ja. Ja, deze zijn ook heel mooi. Als wat ik zeg, ze hebben het zwaar met de warme weer. En kijk, dan gaan we nog even het gras sproeien. Die moet ik echt gaan maaien. Ja. Dat is wel lang, hè? Ja. Ja, dat moest aan de eerste instantie, omdat het nieuwe grasmatten zijn. Ja. Maar, mijn grasmaaier is kapot gegaan. Dan gaan we, hè? Hey, allee! Oh, kok! Yes, nou. Lekker. Dat mag even lekker sproeien. Leuke dag gehad, toch? Ja, toch? Heerlijk. Mijn kleren naar binnen. Kom, we drinken nog een drankje. Ja, en dan ben ik... Lekker slapen. Oh, lekker.